de ram mensen. Het is de maand van juli. Die maand van juli is een maand van de raad van fortune. En je hebt de energy from the eerste chakra. The eerste chakra is je base chakra. There is some issues that sommige van jullie krijgen van de base chakra. Waar misschien daar is pain, especially as je bent een verpleegster of you work in the gezondheid organization, the ziekenhuis en dat soort of dingen, of je doet thuiswerk en dat soort of dingen. Je heeft echt problemen met je bekken, oké? Dus realiseer dat komt op. Vraag Archangel Michael om jou te helpen als je werkt in de verzekeringmaatschappij of dat soort of ding. Omdat ik zie issues met gezondheid voor jullie ziekenhuis. En als je werkt in het ziekenhuis, beschermt jezelf. There is a block opgezet on a deceptive person met een buitenlandse afkomst van some falseness and deceptiveness. This person is, voor sommigen van jullie was de liefde van je leven en there is a problem. Ik zie een uitnodiging komt van iemand moet naar de gevangenis voor some deceptive play that was gedaan. And however this is, it is a young person. De waarheid komt over jullie jonge mensen en some deceptiveness wat jullie jonge mensen hebben gedaan. Ik zie sommige van jullie vrouwen hebben een relatie. Sommige van jullie vrouwen heeft een relatie met een watermanweeskel of tweelingpersoon. En ik zie dat die gaat een apology aan sommige van jullie even gaan doorgeven. Vanwege dat ze komen achter some sort of a false play that is gebeurd. Okay? Dan van jullie vrouw met kinderen. Ik zie dat je komt achter iets over je kind. Je krijgt een bericht over wat is met je kind aan de hand. En dit is een scorpionetje kind. Okay? Je krijgt om te weten over some deceptiveness. Geluk komt voor jullie vrouwen. Omdat jullie vrouwen een jong stiermaak of steenbok meisje gaat je helpen met een issue en een situatie. Dus dit is best wel goed. Conflicts voor jullie mannen, conflicts voor jullie zakenman, conflicts met jullie mannen. Je hebt een vijand en het is een jonge dame. Whatever the issue en de situatie is met jullie mannen, dat is in een relatie met een jonge vrouw. There is heel veel conflicts en ik zie dat deze jonge vrouw is ook in een relatie met een stiermaak of viskreef of scorpionetje man ook. En je komt daar achter. Deceptiveness en sommige van jullie mannen realiseer dat een jonge vrouw in een onderland of onderland gooien onder de bus. Maar ze spreekt gewoon de waarheid dat je hebt haar betaald om some deceptiveness te doen. En ik zie dat sommige van jullie man krijgen gaan niet een straf. Ik zie een situatie waar sommige van jullie proberen en je excuses aan te boden aan een jong stiermaak of steenbok person. Maar deze persoon wil geen contact met jou vanwege wat je hebt gedaan. De waarheid is uit en mensen in de macht of gezien de deceptiveness met een jonge dame. This jonge dame is I've created some deceptiveness. So jullie ram mensen, whatever the deceptiveness that jullie hebben gecreëerd, is een buitenlands vrouw. En die gaat in de gevangenis, want ze hebben gezien de leugens en deceptiveness. Ik zie dat sommige van jullie vrouw wil excuses aangeboden voor iets dat is gebeurd. Een diefstal that was created by een oude dame. Sommige van jullie oude dame gaat even zien dat je partner is niet oprecht en eerlijk naar je toe. Okay? Een situatie waar sommige van jullie hebben iemand, een scorpionetje man, viskreef of scorpionetje man. Het is je grootste vijand. Wees voorzichtig deze man en de situatie. Dan zien wij een energie van balance. Je gaat een eind zetten naar een jonge dame. Deze jonge dame hebben some situatie. Deze jonge dame en ze
zijn partner heeft some deceptive situatie gedaan. En ik zie dat sommige van jullie oude vrouw wil en stop naar deze jonge dame. Maar je vindt dat deze persoon is je vijand. Dus mannen en vrouw, whatever the issue is, ik zie dat je overkomt een situatie dat was taken jou gewerkt bij een stierpersoon. Oké. Sommige van jullie dat je vader is een visgrave of scorpionnetje is, je maakt je zorgen over je vader of je vader maakt zorgen over some deceptive situatie dat is gebeurd. Je vader is daar deelgenomen met een deceptive spelletje dat is gedaan. Sommige van jullie dames komen achter dat er is een andere dame dat is connected met je partner, dat is je grootste vijand. So je bent in een relatie met iemand, maar deze man ziet iemand anders. Deze persoon is ongetrouw en het is je grootste vijand. Sommige van jullie jonge dame hadden geopen of voel je verdriet dat je hebt iets gedaan. Whatever you have gedaan komt nou uit in de tweede week, ga in de derde week en je hebt verdriet hierover. Dus jullie ongetrouwde vrouw hebt verdriet over een issue en een situatie wat je hebt zelf gecreëerd. Transition komt op met je financiële situatie en sommige van jullie gaat either je bank of je verzekeringsmaatschappij of whatever veranderen omdat je ziet diefstal, dat is here. Then we see falseheid en ik zie een resolution. Kom op met de falseheid dat is gespeeld. Verdriet met een relatie. Je komt achter de waarheid van je partner en je bent verdrietig. De energie wat je hebt hier is de energie van je vijand. En jullie vrouw realiseert dat er is heel veel valse mensen around jou. A transition komt op voor een crave persoon, omdat ze hebben achtergekomen dat deze crave persoon of een deceptive crave persoon is echt gepakt voor some diefstal wat ze hebben gecreëerd. Sommige van jullie hebben achtergekomen dat je partner is je grootste vijand. Sommige van jullie dames hebben achtergekomen some deceptive play bij een Leo. Sommige van jullie zitten pleasure te seeken en create some problemen voor jezelf. Dus wees voorzichtig. Dan we zien de zorgen voor sommige van jullie vanwege dat crave have some deceptive play gedaan en jij bent ook geconnect met deze situatie. Whatever the issue in de situatie is, sommige van jullie zien de deceptiveness. Jullie vrouw 60 jaar en ouder hebben gezien de deceptiveness of some corporation institution, some financial, of is het met je pension of zo. Je hebt achtergekomen de deceptiveness van deze situatie. En eind is nog niet beëindigd met some falseheid dat was gespeeld met heel veel geld voor sommige van jullie zakenmensen. De mensen komen achter de deceptiveness dat was gespeeld. De probeer een balance om te doen, whatever the balance is. De probeer balance out een situatie, however this is gespeeld. Die wil een issue of een situatie wordt gebalanceerd. Nou, sommige van jullie some falseheid is here, it comes to an end. And corporation institution have created some falseheid with some geld of some financial institute and you come after the deceptiveness and you bring it to an end. Falseheid met een advisor en zo is nou boven water gekomen. De mensen hebben gezien de deceptiveness wat is gebeurd. Verdriet is hier voor jullie oude dame, whatever the issue en de situatie is. Verdriet is hier omdat jullie oude dame heeft samen ook gewerkt om mensen onder de bos te gooien. Een jong stier maken of stenbok. En ik zie dat de waarheid komt best wel uit omdat je hebt gecollaboreerd te work tegen deze persoon. Een issue en een situatie op kantoor waar daar was heel veel geld was vermist en ik zie een onderzoek is plaatsgenomen de laatste week voor jullie rammensen, dus jullie mannen, zakenmannen, je hebt echt een grote problemen, jonge dames, je hebt echt een grote problemen. Nou, het is heel veel. Dus de waarheid komt over als scorpion als deze persoon.
Some emotional issue kom op voor jullie dame met je kinderen. Whatever de emotional issue is, ik zie dat je probeert een situatie te genezen, oké. Tweede week, je hebt de energie van mensen in de macht. En ik zie dat sommige van jullie proberen excuses aan te boden aan een jonge stiermaker of steenbok, maar deze persoon als ze ook naar jou gedraaid vanwege some deceptive play that is gebeurd. De waarheid komt uit over een deceptive Leo. De mensen hebben gezien de leugens en deceptiveness van deze Leo. En ik zie dat jullie rammensen wil jezelf weggetrokken van deze Leo. De waarheid komt uit over een kreef en een tweeling. Whatever de spelletje was met een kreef en een tweeling. De waarheid is hier uit over het kreef en een tweeling. De deceptiveness dat deze mensen hebben gedaan. Sommige van jullie de eind to a corporation institution en some deceptive play met je geld. Sommige van jullie zakenman een eind komt naar je zaak vanwege dat ze komt achter dat je hebt andere mensen een secret contract creëert. De eind is hiervoor. Dus dames en heren, wees voorzichtig wat gebeurt in deze timeline voor jullie. Ik zie heel veel onderzoek, heel veel collaboration, heel veel mensen komen samen om dingen uit te zoeken. Dus in de eerste week, waarheid komt uit over een bepaalde situatie. Tweede week is de energie van de mensen in de macht, je boss, dat soort of ding. Derde week, je ziet wie je vijand is. Vierde week, je staat stevig op in je schoenen en je gaat proberen een situatie tot een einde te maken. En de vijfde week, je hebt de energie van de waterenergie en eind kom, dit kom. Sommige van jullie en al de mensen, oma of opa, kunnen best wel overlijden. Dames en heren, bedankt voor de terugkomst. Ik wens jullie een fijne maand. Ik hou van jullie. Namaste, tot de volgende keer.